Two different things. We had another one. Well, her buddies and her tried to hire him, but something got started. He's a racist. But he's a real deal. Which canal is this? This should be 17th. This is 17th Street Canal. I think I'm pretty much correct in saying this is 17th. I really think we should have that. We should help the group, you know. And let's follow them. Seventeenth Street Canal. Yeah, we need to. If you want to hear what he has to say, and he isn't going to get into all our details. 17th Street Canal breach. Bris. Scour hole. Hier zie je dat het hele binnentaluut is weggeschoven. En omhoog ook, zegt men. Dit is dat opzij geschoven stuk met het hek. Daar de bres op de achtergrond. De grenzeloze zooi. The bottom of the pilot is minus 10, the top is 6.25. De bres, een beetje vanaf de binnenkant. Dit huis lijkt helemaal opzij te zijn geschoven. Dit is de binnenzijde van de bres. Hier, funderingsplaat van een huis dat hier stond. Zie je de watermerken, hoogwatermerken in de huizen. Ongeveer de eerste verdieping. Daar ook goed te zien. What are they doing in terms of branding and all that stuff? I see the other rock levels. London Street Canal. Look at Bris. We staan hier bij het vliegveld. Daar ginds een hoogwaterbescherming. Links is zogenaamd hoogwater. Althans, je ziet daar een muur die opeens 3/4 meter hoger wordt. Dan weer een adendam, weer een 1/2 meter lager. Die had hier moeten aansluiten aan het adenlichaam van de spoorlijn. Gaat zo over dwars, de hoogwaterbescherming. Sluit hier aan op een weg die weer 1/2 meter lager ligt.
sluit daar aan op een betonnen wand die daar eindigt in het niets. Je ziet nog tot hoe hoog de wegoppervlak is geweest. En die betonnen wand gaat zo verder. Met andere woorden, er is een hoogwaterbescherming die vandaar, dit grijnniveau, zomaar ruim een meter daalt. Dan hier over de spoorweg weer een meter of anderhalf stijgt. En dan daar nog verder stijgt. Het is gewoon één inconsistente rotzooi. Hier nogmaals zie je dat die aansluiting met enorm diep erosie gaat. Want ja, het is veruit het laagste punt in de hele kering. Dus het water had vrij spel hier. Het is nog meer miraculeus dat het niet meer is weggespoeld. Hier het erosiegat van dichtbij. Hier heeft dus de betonnen wand. En hier het gat. Daar in de verte de voortzetting van de muur aan die kant. Intracoastal waterway met een breuk. Maar zijtak van de Mississippi River Gulf Outlet. Zo kan ik het later terugvinden. Dat is de dijk van de Mississippi River Outlet. Met een gat erin. Een uitlaatsluis. Keersluis. Voortzetting van de wand met die grote bak er bovenop. We gaan met dit bootje een eind de Mississippi kanaal op. Er is een sterke stroom op het ogenblik. Ik zal ze even laten zien zo meteen vanaf een ander gezichtspunt. Mississippi River Gulf Outlet, maar een van de vele takken van de Mississippi, ontzettend breed. Weer een ander stuk van de kering van die Mississippi Branch. Ook daar allemaal schade aan de dijk. Krijg je hier een keersluis. Hier is die. En het water wat daar stroomt, dat stroomt door een gat wat niet bedoeld was. Namelijk dit hier en dat daar. Daar vervolgt de dijk wat er nog van over is. Het water giert door dit gat. Dit moet dus allemaal dicht zijn als er nieuw hoogwater dreigt. Maar dit stroomgat is nog lang niet dicht. Ze zijn niet eens bezig nog. En dat ook niet. Dit is een van de pompstations, eind 19e eeuw. Het ziet er zeer belabberd uit. Belabberd en zooier. Daar is de wc. Wat een hoop roest. Roosters.
weer zoiets onbegrijpelijks. Een gemaal, daar is het kanaal, daarachter. Daar. Dat wordt hier omgeven door een wand, een kerende wand. En die houdt hier gewoon op. Dat is een hoogwaterbescherming. Dan vraag je af waarom die was die wand nou zo hoog, als dit mag missen. Hier die wand nog een keer. Hier het einde van de wand. En daar gaat hij. Tot aan Lake Pontchartrain. Onbegrijpelijk. Daar is het einde van de hoge westelijke vloedwand. Even weer uitzoomen. Hier het kanaal. En hier zie je hetzelfde aan de oostkant. Een mooie floodwall. Zo, vanaf Lake Pontchartrain. Die gaat hier zomaar 5 voet naar beneden. Een stukje aardenkruin. Dan weer een betonwandje. Het is gewoon één grote.